Onze volgende deelnemer zit nummer 77, Dave Buitendijk. Christopher Grabe. Nummer 79, Randy Ortella.
laatste deelnemer, met slip nummer 85, Wesley Barend. En dit zijn ze allemaal, onze hele mens is boven 1,79 meter. Een applaus voor deze heren. En heren, mogen jullie afscheid nemen van de jury en het publiek. En ik zie jullie allemaal na de pauze terug voor de prijsuitreiking.